Wij doen de provinciale guidekeuring, de Friese guidekeuring. En dat doe ik altijd al mooi. Ja, dat is het jaarlijks uitje. En dit is dus januari? Dit is januari, ja. Hij staat er heel mooi voor. Maar ja, de concurrentie is ook moordend. Dus het zaait naar niks. Maar ik ben er erg tevreden hoe het ervoor staat. Dus nog haast maar afwachten. En heb je nou vannacht minder slept? Nee. Je lever wel naar tafel vanzelf. Hè? Ik bedoel, dat is maar iedere wedstrijd zo. Daar leven naar tafel mooie beesten. Maar ik weet onderzoek dat hier de concurrentie behoorlijk groot is. Dus het is zo fijn wijze dat ik heekst kom, maar daar ging ik niet van uit. Wij gaan altijd naar een keuring, dan moet je idee meedoen is belangrijker dan winnen. En als je wil. Ik geloof er niks van. Nou, misschien eigenlijk niet helemaal. Look, if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted. Maar heel een grote concurrent? Ik heb een hele grote concurrent, ja. Waar is dat? Dat is Groenveld. Die man? Die man, ja. Arms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The whole crowd goes so loud, he opens his mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out, time's up, over, loud. Snap back to reality. Dan keurt de guide alle individueel. En dan wil je opsteld. En de meest linkse guide is dan de mooiste. Dus je steert maar je guide het lauwst. Ze vallen mogelijk naar links. En hoe meer naar rechts, hoe meer fouten dat eigenlijk de guide scheelt in verhouding tot de eerste. Dus die man met het witte overhemd staat op dit moment nummer 1? Ja, die staat op dit moment nummer 1. Ja. Mooie guide. Praatguide. Goh, dit is een mooie. Ja, er zit nog een jaar onder, hè? Ja. Dit wel winnen, denk ik. Nou, even afwachten, hè? Dan kunnen we nog rijden. Ja, maak het zijn we zitten, denk ik, van pot zit ik en die komt dan wel kop en schouders bovenuit. Afwachten. Dit is alweer een stuk minder, hè? Dat mag ik nog net zeggen. Nee, dit wel. Ja, maar het is al wel duidelijk, zo. Wat hebben we nou? Nog een hoentje? Ja. Nogal, maar ik ben er nog niet. Achteraan we staan, dan ben ik er. Van mij is het net helemaal in de goede volgorde. Nee. Wij zetten ze zo heen. Maar kan jij het met eens weten of niet? Maakt mij niet uit. Op een keihut. Keihut. Recht door zee. Twadde. Ja, geweldig. Maar zijn concurrentie en dan ben je te warm. Dat is best zo. En Jannie, dat is toch een mooi, bloedmooi dorp. Ja. Ja, die is een verschrikkelijk mooi guide, maar het zijn oeren in aarde, heekste. Die moest even ietsje meer botheid, ietsje meer grof iets is, maar dat heeft hem niet. Maar het is wel een naast die guide. Maar de volgende keuring kan wel eens omwijzen, dus het is een tapper.